Geweldig. Leuk was Jos naar mijn nieuwe vlog. Deze week hebben we een beam omzagen bij ons vaarhuis. Ik ga ze nu zeggen van, hey, mag ik het hout houden? Dan ga ik het zelf eens even hakken. Geweldig. Ben je op zoek naar een biel, jongen? Maar even de hakken bent maar, hè? De hakken. Nou, ik zeg ergens op internet, dan was daar een kloofbijl, heet dat volgens mij. Dat is gewoon een hele zwiere bijl dus. Als je die biel in de hand hebt. Bij mij is gewoon echt die blokken zo bam, hoe de kost last. En even zinnen, maar ik nog een handbijl bij had. Dat is van de liedjestikjes eruit te slaan. Here's Johnny. Geweldig. Zo, nou dat gaat op zich alweer hartstikke best. Ik mag alleen nog een betere hakblok hebben. Dat is wel belangrijk natuurlijk. Het hakblok is een beetje instabiel. Yes. Dat is mijn hakblok. Oké. Ze zeggen wel eens waar gehakt wordt, daar vallen Spaanders. Nou, dat kan ik om mij vertellen, want het kwam direct alle kanten uit. En doet je vlak bij de ruiten, dus ik heb mijn business even en zo eens verplaatst. Die lietse blokjes, dat gaat op zich hartstikke best. Maar als de blokken wat groter worden of wat oorspinnen, dan gaat er eigenlijk best nog wel een hele huf aan. Kom ik hier toch heen, joh? Zo. Nou, dit weer voor jou even met het kloven. Ik ga er even mee op. Je moet denk ik weer even verder, want misschien is het net al te lang wachten maar die blok voor ons te hakken. Die is nou aardig zwier. Zo, hoe droeger dat ze worden, hoe zwitter dat wordt denk ik. Kijk maar vanuit. Dus moeten we maar even verder. Geweldig.